Het is 6:30 in de ochtend. Dit is de Kommerwijnenrivier in Suriname. En in de koloniale tijd lagen hier allemaal plantages, maar die zijn nu overwoekerd door bos. En wij varen nu naar de kust van de Atlantische Oceaan. En in 2020 werd daar een bijzondere archeologische vondst gedaan. Die laat zien hoe er op de plantages geleefd werd. Om bij de plantage te komen moeten we de rivier overvaren. Dan dwars door deze smalle en dichtbegroeide Warappa-kreek. We moeten echt bukken voor de takken. Hé, hey, een aapje, aapje. En de zee over. Een reis van minstens 3 uren, waar we ook het getij nog mee moeten hebben. Nou, ik voel de golven hier. We zitten inmiddels op zee met de boot. En daar verderop lagen in de koloniale tijd de katoenplantages. Want katoen, dat was eigenlijk het enige gewas dat goed tegen zout kon. Dus vandaar dat bij de zee de katoenplantages werden aangelegd. Zo Nina, welkom op Estes Rust. We zijn er. Let's go! We maken de tocht met archeoloog Santos Singh, die de bijzondere vondst deed. We zijn aangekomen op de plantage Estesrust. Dit was een van de laatste katoenplantages van Suriname, 350 hectare groot. Na de afschaffing van de slavernij werd deze plek overgenomen door het water, door de zee, vanwege een dambreuk. Het spoelde helemaal onder water. Maar een paar jaar geleden werden ineens de structuren en de ruïnes weer zichtbaar. En op dat moment vertrok archeoloog Santos Singh hier naartoe om onderzoek te doen. Kijk daar, volgens mij zie ik een paar artefacten daar. Even voorzichtig lopen. Dit lijkt op een kamerpot, een gedecoreerde kamerpot. Ja. Een soort po of gewoon een... Ja, als een po. Dus vroeger had je geen toiletten in huis. Nee. Dus dan in avonduren had je dan zo een kamerpot onder je bed. Het Pompeii van Suriname wordt deze plek al genoemd. Door een samenspel van de natuur werd Estesrust zichtbaar. De plantage ligt namelijk tussen modderbanken die de afgelopen decennia zijn verschoven. Ruïnes en voorwerpen kwamen zo aan de oppervlakte te liggen. Dus Estesrust kwam bloot te liggen vanwege het feit dat het eigenlijk tussen 2 modderbanken lag en alles langzamerhand wegspoelde. En deze cyclus van afbraak en opbouw duurt ongeveer 30 jaar, 15 jaar wegwassen, om zo te zeggen, en 15 jaar wordt het weer opgebouwd. Nou, het is nu over 10. Je ziet ook dat het steeds meer eb begint te worden. Ik zie hier gewoon flessen liggen en scherven. En daar verderop zie ik steeds duidelijker structuren zichtbaar van, ja, volgens mij een plantagehuis misschien wel. Dit is echt... Oeps. Dit is... Oeps, het is diep zeg. Ja, het is heel diep. Dus je moet even kijken waar je je voeten zet. Ja. En dit is de planterswoning of de directeurswoning. Oké. En zoals je ziet is het heel massief geweest. Ik schat het 30 bij 15 meter. Dit is de hele omtrek dan Dit is de geweest? hele omtrek. Het gaat nog een beetje naar achter. We kunnen het nu zien omdat het nu eb is. Ja. Maar er zijn ook momenten waar je niks ziet. Ja, want dan is het helemaal onder water. Het is een soort mini-Surinaamse Atlantis, als je het zo moet vergelijken. En dat komt sowieso door eb en vloed. En vooral als je volle maan hebt en super eb, super vloed, dan kan je meer zien. Een groot deel van de gevonden objecten zijn inmiddels naar Paramaribo gebracht en worden daar verder onderzocht. Onlangs was er een tijdelijke expositie in het Nationaal Archief. Dit was vroeger heel vaak gebruikt. Het is een hoogteslot en de kennis hiervan is uit Afrika gekomen naar Suriname. Dit houten kruis stond bij de kerk van Estesrust en is vrijwel helemaal intact gevonden, dankzij de dikke laag modder waar het onder lag. Deze kruis. Er zijn ook restanten gevonden van de barakken van slaafgemaakten. Volgens de Jamaicaanse onderzoekster Cheryl White, die verbonden is aan de Anton de Kom Universiteit, is dat bijzonder. The layout of the barracks, that speculatively where the slaves had lived, the enslaved Africans had lived, are similar in what you find to other
kinds of settings in Brazil, throughout the Caribbean as well, sort of these long form barracks where people were just kind of piled in. So they have the same kind of length as well as dimensions. So yeah, it's a common structure, and it's a common theme of having slaves sort of piled up into one place and having them share one structure together. In de buurt van plantage Essersrust ligt plantage Bakkie, waar een museum is met voorwerpen die gevonden zijn in de omgeving. De objecten van Essersrust krijgen daar uiteindelijk een permanente bestemming. Santos Singh deelt wat van zijn vondsten met nabestaanden wiens voorouders op de plantage Essersrust te werk waren gesteld. Dus vandaag nog hebben we deze spullen gevonden. Ik heb net iets vastgehouden wat daar is gevonden. Dat heeft misschien, mijn voorouders hebben dat vastgehouden. En nu kan ik het ook vasthouden. En ja, dat doet heel veel. En ik weet ook dus dat mijn moeders grootmoeder daar geboren is. En mijn moeders moeder is ook zelfs daar geboren. Terug op plantage Essersrust, waar archeoloog Santos Singh haast maakt met zijn onderzoek. Want bij ieder bezoek ziet hij dat de plek steeds verder verdwijnt. Als ik nu naar kijk, heb ik gemengde gevoelens. Want ik wou eigenlijk nog een paar jaar om een beetje verder onderzoek te verrichten. Maar we hebben de natuur niet in onze handen. Door een samenspel van de natuur is de geschiedenis van deze plek uiteindelijk zichtbaar geworden. Maar voor hoe lang nog? Want nu al zien we dat er steeds meer modder op de plantage terechtkomt en spullen verborgen raken. De vraag is hoe deze plek er over 5 tot 10 jaar uitziet. Is er nog iets te zien? Of hebben de modderbanken en uiteindelijk de zee dit gebied dan helemaal overgenomen?